mevrouw Griezel elkaar haten en daarom willen ze het leven zuur maken. En dat doen ze door allemaal streken uit te halen. En nu ga ik zo'n streek voorlezen. Rare wandelstok. Om mevrouw Griezel betaald te zetten voor de wormen in zijn spaghetti, dacht meneer Griezel echt de slimme was. Op een nacht, toen de oude mens sliep, sloop hij uit zijn bed en nam de wandelstok mee naar beneden naar zijn werkschuurtje. Daar plakte hij een grondstuk hout, niet dikker dan een dubbeltje, onder de stok. Daar werd de stok langer van. Maar het scheelde zo weinig dat mevrouw Griezel de volgende dag niets in de gaten had. De volgende nacht plakte meneer Griezel er nog een plakje hout van. Iedere nacht sloop hij naar beneden en plakte er een plakje bij onder het uiteinde van de stok. Hij deed het zo netjes dat het extra stukje precies op de oude stok leek. Beetje bij beetje, heel klein beetje bij heel klein beetje, werd mevrouw Griezels wandelstok al langer en langer. En wanneer het heel langzaam groeit, is het bijna onmogelijk daar iets van te merken. Jijzelf bijvoorbeeld. Iedere dag die voorbij gaat, word je weer iets groter. Maar dat zou je niet zeggen, is het wel? Het gaat zo langzaam dat je het verschil niet eens van week tot week kunt zien. Zo was het ook met de stok van mevrouw Griezel. Het ging allemaal zo langzaam, beetje bij beetje, dat ze niet merkte hoe lang het werd. Zelfs niet toen het halverwege haar schouder kwam. Die stok is te lang voor jou, zei meneer Griezel ondacht tegen haar. Ja, nou je het zegt, zei mevrouw Griezel en keek naar de stok. Ik had al steeds het gevoel of er iets mis was, maar ik kon er niet opkomen wat precies. En of er iets mis is, zei meneer Griezel, die haar plezierig begon te krijgen. Wat kan er gebeurd zijn? Vroeg mevrouw Griezel en staarde naar haar oude wandelstok. Hij moet er niet gegroeid zijn. Doe niet zo stom, zei meneer Griezel. Hoe kan een wandelstok nou groeien? Hij is toch van doodoud gemaakt, of niet soms? Doodoud kan helemaal niet groeien. Maar wat is er in vreselijk gebeurd? Riep mevrouw Griezel. Het ligt niet aan de stok, maar aan jou, zei meneer Griezel met een valse grijns. Je wordt korter, dat valt me al een tijdje op. Niet dus, schreeuwde mevrouw Griezel. Je krimpmens, zei meneer Griezel. Bestaat niet. Nou en of, zei meneer Griezel. Je krimpt, en niet zo'n beetje ook. Je krimpt gevaarlijk vlug. Wat zeg ik, je moet de laatste paar dagen toch zeker een hoofd kleiner geworden zijn. Nooit van mijn leven, riep ze. Reken maar, kijk naar je stok, de oude heks, en kijk eens hoe je geworden bent. Vergeleken daarmee, je hebt last van dat ik. Jij hebt de gevreesde krimpziekte. Mevrouw Griezel's knieën begonnen te knikken. Ze moest even gaan zitten. Mevrouw Griezel zat nog niet eens op een stoel of meneer Griezel wees naar en schreeuwde. Zie je wel, zit in je eigen oude stoel, heb je het zo gekrompen dat je niet met de voeten bij de grond kunt. Mevrouw Griezel keek naar haar voeten en verdraaide nog aan toe. Die man had gelijk, haar voeten raakten de grond niet. Je moet weten dat meneer Griezel met de stoel zelfs slimme truc was uitgehaald als met de stok. Iedere nacht, als hij naar beneden ging om een plakje hout om de stok te plakken, had hij hetzelfde gedaan met de 4 poten van de stoel van mevrouw Griezel. Kijk nou toch eens hoe je daar in je eigen oude stoel zit, zei hij. Je bent zo'n stug gekrompen dat de voeten in je lucht pingen. Mevrouw Griezel werd wit van schrik.